Mijn naam is Koen Dieleman. We zijn hier op zorgboerderij Jody Sint-Pier in Nieuwvliet. Een zorgboerderij is een boerderij die speciaal is gefocust op het bieden van een dagbesteding aan mensen met een verstandelijke beperking. Wij hebben ook deelnemers met een lichamelijke beperking en deelnemers met ADHD of een autisme spectrumstoornis. Op deze boerderij wordt er van alles gedaan. We hebben een groot land waar er heel veel verschillende dieren rondlopen. Deze dieren die worden iedere dag gevoerd en verzorgd. En de stalletjes worden ervan schoongemaakt. Dat zijn dagelijks terugkerende activiteiten. Ook is er op het land een grote speeltuin waar de kleinere kinderen kunnen spelen. En we hebben een scouterpark. Daar kunnen de kinderen ook actief mee zijn. In de schuur doen we veel onderhoudswerk. We repareren daar de zaken die op het land kapot zijn gegaan. Ook maken we steigerhouten meubelen. Dit doen we op aanvraag van bedrijven, maar ook van particuliere klanten. Binnen hebben we een aantal verschillende ruimtes. We hebben een creatieve ruimte waar er veel wordt geknutseld. Deze spulletjes worden verkocht. Iedere derde zaterdag van juni stellen we onze terrein open voor iedereen die geïnteresseerd is in de zorgboerderij. Want veel mensen weten niet wat een zorgboerderij nou precies is. En we vinden het hartstikke leuk om iedereen kennis te laten maken met de zorgboerderij. Er zijn heel veel activiteiten. Er worden schapen geschoren. Er kunnen ritjes gemaakt worden op het paard of met de koets. Er is hartstikke veel te koop, zoals verse hamburgers, vers schepijs, wat zelf gemaakt is. En er worden ook volop wafels gebakken. Er is vanmiddag nog live muziek. Er is een knuffelweide waarin je lekker tussen de dieren kan zitten. En er zijn nog veel meer activiteiten, te veel om op te noemen. Achter me zie je al de draaimolen en het springkussen klaarstaan. Ieder jaar is dit van 10 tot 4, begin van de zomer. En wees allemaal hartstikke welkom.